Goeiedag, één grote pita AUB. Lekker meneer, om mee te nemen. Zeker meneer. Even later. Kom maar mee, grote pita. Oké, Ziezo, hier woon ik. Dit is jouw kamer, dank u. de badkamer, Dat is mooi. de kelder, Geriefelijk. de keuken, Proper. de neogotische kapel Neogotisch. en de illegale witloofplantage. Sterk. Even later. Zeg, wat eten we vanavond? Raad eens. Dat was lekker. Zanderendaags. Kom maar mee, klein pakje zonder saus en kaaskroket. Oké. Ziezo, hier woon ik. Dit is jullie kamer. Zeg, wat eten we vanavond? Vraag eens. Dat was lekker. Nou, zeg dat wel. Ding dong. Goeiedag, ik ben voor de illegale witloofplantage-inspectie. Dat was lekker. Nou, zeg dat wel. En de...